misschien vraag je maar, waar is er nog wat bedaren? Maar op het Stuitbink in Nijengeer, daar gaan ze nou een dwarsfeest en dan gaan ze hier versierde wijn. En ze vregen, ja, ze mooi een mailtje stuurt, info@frieskevlogger.nl, waar ik even een deel komen voor om daar verslag van te doen. Nou ja, dat ken vanzelfs. Dus als er nou ook een evenement of iets dergelijks en was graag de Friese Vlogger de deel komt, stuur dan een mailtje naar info@frieskevlogger.nl en waar weet kom ik naar de nederige onderhandelingen. Geweldig. Ah, kijk dan. Ja. Goedemorgen. Ja. Nou, wat zullen we hè? Ja, nee, dit ziet er wel mooi uit. Mag je dat eens zien? Ja. Het schijnt dat het de mem binnen. Ja, oh, de mem. Ja. Als er wat mooi jongen. Nou, we zijn krijg begonnen. We hadden eerst een pensioen en we zijn ermee aan de gang. En we maken nog even een ritje. Dus ja. Ben je onder indruk? Ja, er zitten zeker mooie dingen bij. Ik mooi peer die ik nog pensioen zet ik wel hele leuke details op. En dat vind ik altijd wel mooi. Jij bij deze karren? Ik heb bij deze karren, ja. Wat is dit dan? Wat stelt dit voor? Nou ja, dus wij bakken er altijd wat leuks van. Het is een hobby, het thema, wie hobby en vrije tijd. Ja. En nou ja, we bakken er altijd wat leuks van. Dus we hadden een breitaart en een Lego taart en een sporttaart. En nou ja, ik ga een keer naar de camping, dus mag maar sjen. Maar en de bakken zitten op elkaar. In eerste instantie dacht ik van, nou, ik weet niet wat ik moet verwachten. Maar ik vind het tot nu toe geweldig wat ze weer gepresteerd hebben. Ben je om te geven of niet? Dat hangt er vanaf. Er is iemand in het dorp die kan me wel omkeepje. Alleen die is te zuinig. Dit was het net. Die wil zelf wel omgekocht worden, maar hij wil mij eigenlijk net iets te gaan. Wat moet je nog voorstellen, jongens? Zuster. Wat? Dit is onze boerderij. Ja. Oh, je bakkerij? Ja. Een mooie bakkerij, jongens. Ja, hè? En wat gebeurt er uit deze bakkerij? Bier drinken. Oh. Ja. Ik shot, ja. Ja, ik ga piklesjes op. Hé? Ja, ik ga piklesjes op. Oh, zo. Lekker geen bintje, hè? Jawel. Ja? Wat zullen we hier dan? Oh ja. Dit is dus hoes. Oh, dat is een hoors. Ja. Leuk. Leuk, hè? Jo, maar ik een bakkers ook wel. Ja, dat moet toch wat bak worden, hoor. Ja. Ja. Ik vind de bakkers ben je al wat jong hier, dan hè? Jong Daar alleen. had ik zin in. Ja. Draai maar even. Hij wil graag rieden. Oh, je wil graag niet? Ja, Ja, zit activatie natuurlijk. Ja, ik snap het. Ja. Nou schijnt het dus dat steeds meer mensen gaan verklaren als politieagent om mensen dan op te lichten bijvoorbeeld. Maar hier hebben we er wat waar, hè? Een goedemorgen, meneer. Hallo meneer agent. Ja. Het schijnt dat steeds meer mensen zich verklaren als politieagent. Ja, maar dat doen we net, hè? Nee. Wij houden hier openbare toezicht hoe de wijn dat alles goed gaat besteld, hè? Dat mag dat. Ja, Dus zorg je dat alles bijna goed gaat. Hè? Dat is de hoofdtaak. Ja, dat wel wat mis. Ja, maar we schatten in dat er wel wat mis is. Oh ja. Blaastestje? Ja. Sorry? Blaastestje? Ja. Nog blaast echt. Oh. Het is zo leuk aan deze versierde wijn. Ja, de creatie, de creativiteit. En dat het nog kan, dat vind ik wel fantastisch. Dat het nog ken, wat dan? Nou ja, de verzekeringen zijn heel hoog en ja, dat soort dingen. De regels worden steeds strenger. Oh ja. Dus het is gewoon fantastisch dat het nog kan. Dat het dorp, dat zal iets warken dat maar ook wel eens een uitje kennen, zulke prachtige wijn. Ja, hè? Ik ben het hele grote wijn, maar toch. Ja. Wat doe je zelfs ik mij dan? Hij ook ergens een wijn. Ja, de eerste wijn die jij bij uw wijn, uw buurt. Ik ben wel de meest gierige Sinterklaas die ik ooit gezien heb. Wat ben je aan het doen? Ik ben gewoon aan het eentje. Zo, joh. Je bent een parachutist. Ja. Zo, dat ben ik de elkaar denk. Ja. Ja. Zit je lekker
Je bent van de crew, mevrouw? Ja. Hoe reden we daar in goede baan hier? Dat zag je wel. Ja, dat zag je wel. Ja. Ja, en ook een spannend gedeelte? Of, Ja, nou ja, het is nog net wat pech onderwijs, maar de hut even opgelost worden en ja, op een gegeven moment maar ik een keer rijden. Dus, ja, dat is ook prima harde trekkers inderdaad. Dus ja. dat kunnen natuurlijk wel eens wat mee dat wezen. lijkt het natuurlijk wel heel mooi, de harde trekkers te varen. Dus ja, daar ben ik wel smaak met mij. Geweldig. Geweldig. Nou, wat vond je ervan, meneer? Wat? Het weer een mooie opdracht, dacht ik. Ja? En mooi waar. Ja. Dan mag je met dat rare dingje weg, hè, want... Sorry? Ik zei nog maar je ophouden met dat rare ding. Wat dan? Nou mevrouw, wat vond je ervan? Ja, mooi recht. Wat doe je? Ja, wat doe je? Ah, nee joh. Ik wil zo vaak op een foto gaan. Ik zit net dat je op een foto kwam. Wat vond je ervan, mevrouw? Ja, prachtig. Ja? Ja. Ook dit komt ik op een film zelf dit praat. Nou, ik kan net echt om tocht welke het de mooiste weer. Maar het is weer nog heel mooi. Die bakkerij vond ik mooi. Ja, goed. Ja, goed. Ja? Ja, goed. Is je tevreden? Ja, zeker. Uit de schroef en geweldig mooi water bij. Ja. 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 Dus, ja, mooie wijn. Wie een woord opstartprobleem met een paar wijntjes, maar al met al, iedereen kon op het laatste moment aansluiten. Ja, ik Dus, zei dat ja, ik op les nog in de hoorkaken. Ja, ja. Ja. Leuk Ja. dat. Ah, goeie meneer. Ja. Nou, wat vond je ervan? Waarvan? Van de versierde wijn Oh, natuurlijk. prachtig, maar ze riet het eerst te hut. Ja, hè? Ja. Ja, dat idee ging ik goed. Ja, ze gingen wat hut voorbij. Ja, ja. Want dit weet nou natuurlijk al. Ja, nou, maar even watchen, dan komt het aan wel, hè. Ja, maar even. Ik vind ja wel, dat wordt worden. Ja, nou, Rens ik kan doen, dan best wel jij. Je moet hier zijn haast, denk je joh? Nou, dat is geen haast, toch? Ik weet misschien moet ze eens wijzen. Nee, dat valt binnen. Nee. Mevrouw, hij ook een open? Ja, best. Prima, ja. Ja? Ja. Wat vond je nou de mooiste wijn dan? Nou, ze zijn alle heel mooi. Ja. In het Van Dwarp, hè. Elke had er mij gewoon mij helpen. Joek? Ja. Nou, welke hij op mij helpen dan? De vaste. De Van Haasten dus. Ja. En wat gebeurt er als je een prijs bent dan? Ja, dat let ik gewoon de oren hoor. Geweldig.